Mi beta juta chi mi bende before mi bende kaba. Broko, yelo broko mi moro. Me pariu. Mauga broko mi fa uani, osi mi fa uani, mashiru mo fotoro. Monti sako klapa udoro. Eka kosi mi fa de wani, mami raga meta. Ja, volgers, even Rami Botua saja even. Ja, goedemiddag. Sorry, even terug. Goedemiddag, even wat je technisch Sani.
Net meer komt van de kostgrondje, dus even, ik kies me even schrijven. Maar ja, nu ben ik dat ik vandaag live zou komen. Wisranang alase wabung bakana wa sweet bakana wa mooi sweet lockdown. Wa losan heb zijn na kondre, maar goed. Laten wij Koteka lockdown vader. Sorry mensen, ik kom even bij. Maar losan heb zijn na kondre. Lekfo sabi, zou ik 25 mei live komen en mi botak over Wisranang. Maar een natuur bepaalt travasi en ushi taki mi moest ben naar school toe. Omdat mi sa doe uitspraken tegen mevrouw kom spreken nebo uit, want de school toe tegen tak mi takwan sani. Volgens mij go verbeterd dat hij mevrouw Nisha Jakri. Maar isabi, volgens mij go takasan voor mevrouw Nisha Jakri. En mi nak mi papieren, want mi verhoorlijk verdachte. Ja, niet een persoon, lik verdachte. De man hoor me vanaf over 8, mi denk voor 5. Dat de man hou me aan, lik verdachte. Dat je nog mag drinken water. Sabi, de man heeft actie if drink water, if je chinyang. Maar me begrijpt dat de skoto abe valk druk. Dus kan je de man vergeten. Maar walas man na libisma. De wan libisma is taka waarheid zo lazy. Of onwaarheid. Of alamasa ei. Want op een bepaalde denken in een Libi, voet je een bepaalde change kon. Dus maar zij kan de leiders en bepaalde worden geleid. Want jullie te je taki na watra mind na watra denken dat jullie mag Libi moro. Jullie mag make money moro. Jullie mag tak moro. A grontapu disi amma fa grontapu gi alasma a natuur gi alasma wan pisi hersen isabi toch wala mala wa hersen fu denki nanga du mate wan libisma e change en focus tapapal de Libi voor een Libisma. Dat trasma abi bepaalde tradenki in des refi. Want de man machti. De man machti. Dus de man berekent dat je een natuur. Die de man alasani. Alasan een natuur. Want de man machti. Maar ze de man vergeten. Lek verantwoord sa smapot den drape tak a machti dati a natuur o te kenbaka. Maar om terug te komen op mevrouw Nisha Jakri. Mi mek wan fout voor taki of ja wan volgers mi potting. En mi de kan na juistheid van ding. If abede de matake if mi sapsana bakri na krabita is geit. En mi tijdens koot tak mi sapsana bakria. Dus mensen mi sa tek mi woord baka. Want je hebt ook badri en je hebt ook bakridi. Mi sapo lo strana man saning badri nanga bakridi. Maar goed, wat volger bij potting, met kwam ching sanfeng kande, met ik mi fout. Mino bigi, lek bepaalde leiders tak de man tek de fout. Met ik a fout dati. Wat trasan sang,
De lanti ma aksimi. If mi taki. Bajlala. Jakri Hanisha. Wel. Volgens mij de man zei volg me. Mi verbeter afvolger dat hij. Ik snap het bij de moro, want ik heb. Je weet, ik misschien dat ik me grow. Dan een neem van een natuur. Misschien wel om mijn arkimino. En ik hoop dat ik kan geven bijdrage. Voor jou een change kom in smadenki. Mino taki, tak aan mevrouw Nengso. Mi verbeter afvolger. En mi tak uno tak laulo sani. Dus met mevrouw Jakri. Hanisha go luka video baka. Van mi verbeter afvolger dati. En mi no de verplicht voor gimme volger nee, want mi dus op alle mi volgers. Ja, bepaalde, want mi transparant, mi op mi nummer om mijn jari, dus allemaal kan app mi. Maar wat ik zo erg vond, dat als ik go PG, als schrijf een brief naar PG, maar mevrouw Hanisha Jakri, kom je vertellen wat toe sani. Als je doet politiek, moet je van alles verwachten. Is maar wat takken aan jou, is maar wat beledig jou. Mi denk je minus donja. Voor broko no wansma. Minos donja voor bespreken of broko je gezin. Mino een eye-opener die je ze play in een gemeenschap. Nikeri. Mevrouw Jakri Hanisha. Omdat we vergeten. No fugos ma huis aan huis. Want ugo accidents ma anu. Ugo accidents ma power. Nikeri huis aan huis. Dat tidena de idoro. En es mij bel me. En me een vertaling giyu. Voor de een eye-opener giyu. Dat luku sep sana nikeri. Dat mi no mag. Dat mi no mag tak gires maf nikeri. Want utron gado nanga Maria. We vrij tapapasino. We vrij in alibi. Maar boom. Nanga dat mi leren af. Nanga dat mi leri. Te bepaalde libisma. No sakop om. Nanga tralibisma. Wala malaja ko nanga wa hersen nanga wan denki. Mino abitra agenda. Mi ab wa agenda nanga wan taki. Maar mi breekt ook toe. Dat mi gonak op 25 mei. Wan papieren naar school toe. Wat een natuur gima ingeving toe. A gima zijn toe. Maar you Hanisha Jakri. Te you ei taki. Nanga you egi mofo. Ei trowe in a natuur. Sap sa je tak vanaf Tamara. Sap sa je tak no. De je gebruik van volk ba. Ja toch? Want je tak ook toe. Daarom im arkisa met taki. Neger Engels. As ranatongo. Am moeilijk voor begrijp die bepaaldes maar. Sa gersmi. Am moeilijk voor begrijp. Itaki ook toe. Taki jurwa oso. Mitak boefuruf unu. En jur oso. En even no tro. Dan loopt dat dan sas doy na DNA. U dat transparant na volk. Ja toch? Dat ik zorg maar papieren. Zorg maar papieren. En you want. Wat loopt dat sas doy na DNA. U zorg aan volk. Want u transparant u toch? We gaan vanaf 2000.
21, 20 zou tek over Red Suriname VAP. Uba pot transparantie. Alles zou uba sor alasani. Da samitaki. Dai sorbi. Tak uno jur oso fustrefi. Of was masa denagene of een familie. Usorma papira dati. Dat moet tek terug. Maar als je nou maar sormi. Tak je jura na wang huurhuis. Of je nou maar sormi. Mino tek dat terug. Je mag sap dati. De sor wisranang. Is zo de volgens mij. Voor wisranang. Tak sami taki anotru. Dan me teken terug. Tak ay. Nang kusing. You lay Gihanisha Jakri. You lay gi Ramdin. You lay gi Tradiana Leida. Tak anu u egi oso u juru. Dat we tek juru. Dat willen jullie Suriname redden. Wel bewijs me. Dat trek ik dat wel terug. Leg van mijn taking. Met tak I'm sorry. Met trek het terug. Maar sor mi volgers. Sol wisranang. Sor wisranang nikeri. Tak ano true. We redden strana echt. Dan mi denki tak smo op moral respect giyu. Maar in elk geval, mevrouw Nisha Jakri. Mi na kusing. Nof ko broko no wan politiek man. Maar you sa op beloof volk. Na you beloof volk. Na uno beloof volk. Dat you must sort your motion. Mano regwa ni keri. De taki wan bejaarde dis bejaarde dati. Mevrouw Hanisha Jakri. You must actie mane gudar. Me karwan engi toch. Want dadelijk je gewoon nak papira gim na PG. Yung actie mane gudar. Dis nang kusing. Dis nang kusing. Ala de tasty dringi. Nanga de tasty cocktail. Nanga ala de tasty producten. Zo op praat tijdens verkiezing. Misap ta kano bij de foro. Maar mina wa man sa mina doet zijn sasi. Lekwa lo politiek man. Sa egi wa pakket. Dat je knap op Facebook. Je gi was maar 3 pakket. Je kunt op Facebook. Als her day. Dis na kusing. Bij dit op Facebook. Maar mina tipa man dati. Mina tipa man dat si. Tak jere no. Mi ondersteun zo'n partij. Mi ondersteun zo'n partij. Mina a tipa dati. Mi ondersteun een partij. Isap zei de. Mi want ya change kong. Ina denki. Mi want ya change kong in de jongwang. Samus kong. Want we bari. De jongeren zijn de toekomst van morgen. P. Mevrouw Nisha Jakri. Actie you. Partij tegen na DNA. Hoeveel bejaarden jullie aan het werk hebben genomen? Hoeveel mensen hebben jullie aan het werk genomen die het echt nodig hadden? En dat is mijn probleem na uno. Mevrouw Nisha Jakri moet tegen die ook toe. Uno mas stroto mi muheli bilanga. Maar dis man ne fredera. Me do lekwa popje 12 jaar minus sertap ta ting. Ma hartpatiënt. Ma sukru. Ma nature gima krakitak in een merk sam abi. Van moment ben ik down ja. Maar natuurlijk die maakt die telek mo libi, telek me blo. Me sukuf chawa change konu denki, want we denki fout. Let jam is done. Mi beda Holland mi kost parmeser visse veel. Mi beledig parmeser. Mi beledig Bouterse. Mi beledig Stefan Shang en Smano Moro. En dat na verschil. Dat na verschil. De man leer uit Sametaki.
De man shitak de man fire. En de man no change met tantaki. En dat na verschil. Tidena day. We blijven vallen. Omdat we een stabiliteit voor Bouterse. Bouterse no arki bepaalde man. Dat tide we job aan die keri. Lekker vallen. Nooit Bouterse go naar papiragi na piki. Nooit Parmese go naar papiragi. Om heeft deze mi beledig. Ja. Mevrouw Hanisha. Je bent politiek jong. Bouterse botak, je bent een politieke kuiken. Sami tegi Bouterse sa piste midden na Facebook. Go actie lofde na NDP, sami tegi den. En mama poti tak minolop NDP'ers. Dus als man een volger voor mij. Meneer, je know, kon tak minolop NDP'ers. Minolop corrupt NDP'ers. Laat het duidelijk zijn. Minolop NDP'ers sane menen na de chimang. Sa broko de chimang. Dus no taksani tak minolop NDP'ers. No dueng. Wami de pakirang mi fu NDP you no sabi. De ping of me fu FAP you no sabi. Die zijn geen chaprahas. Die zijn geen volkvernietigers. Mevrouw Hanisha Jakri. Ishi, if me no bet doe snel. Dinsdag, woensdag. Ishi want to man contact op Facebook. Me no sharing. Express me no sharing. Maar mag sabi wan lo. Baby takik ba. Allo mi long na a race me kiswan. Bare fu gona de ma osok tak no poti no pot sa me bejuno. Mi begi de ma mi tak uno pot sa. Mi shap ishi two of drifting. Bigi tak santa Facebook. You no sapsot bijdrage. Mi lever gered Suriname. En kom ik tegen wansa ook to Hanisha Jakri. En je mag actie assis gayadin. Want no je sukus hani sa uno mancha. Akabou na Kopenhagen straat. Pe you be kom met programma's. Want no ala desanda tapu. A dape de programma voor FAP Red Suriname bij me. Nag wakabou sa mi abisa natuur ma Jimmy. Want next una abjana grond tapu. Una jawe kong we geniet we yandringi. Me kwa money, me kwa ching. Tak you chika libi boom. Mi take ate next an of mija. We ko gebruik ala sanja. We gebruik a manoti. We gebruik a wagi voor apwapchi sweet libi. En alas mano mag. Potis mano mag rij wapchi auto. Dat je moest actie assis gayadin. Samen de mi bijdragen. En wat tegen volgers. Mi be een probleem ja. Want lanti no be pai mi. Om en osof mi na gebouw mi gwa veiling. En ook kies mi kies mi roko trang af ding. 56 gebouw mi gwa veiling. Dan mi toch mi mek moeite voor chibri aantal gebouw. Dan sabi wat we lomai tak mi teksani voor lanti met dusani. Omdat lanti no pai mi. Regering Brunswijk Bouterse. Regering Bouterse. I think dat de ja tanga no de na pai mi. Maar mine vet die grond tap sani. Me libengi de. Wana leja ala sano tang. Hanisha Jakri. We vet die grond tap sani. Ik heb me berust. Ik heb me berust in alles. Oh no ma broko mi. Dat je moest actie asis gayadin. Ome mung apay gim na bangi. En ome mung milip jama vrij. So watra na nga faya mapay. No mek mi taksan Hanisha Jakri. Anes mo uno sab go on na nga libisma. Uno sab gom. You sasma op a FAP. You sab a history voor FAP. Go onderzoek. If you can take me, sma op a FAP. Dan bitak ay isap FAP.
No ko play via page mi. Want de uno na leg rood me karu of leg oranje me karu no. Leg want to leg paars ko sa ko por a paars. Daarom me kan wisra na. En kom tegen volgers tide. Mishi voor me follow de video van tu man. Wa anta ma mi mek de ma puring. Wa mi ta mi de be wan jugu jugu. Met tegen unu wansani. U denkt dat u vallen. Next uno vallen. U denkt dat u tapsma mofo. 2021. Sastrana mek me no de. You sap omes ma epina sa nenyang. Mevrouw Hanisha Jakri. You begin nga een mooi man. Je moet actie goed daar. En je moet actie assist gaya din. En voor een pora sani. Dat komt poring. Omdat me. Wama isap me tegen Henk Herrenberg toch. Langam no shing. Maar amang temi altijd je moet dingen diplomatisch aanpakken. Diplomatisch. Mensen spreken als je in het politiek gaat. Daar is je wamasa sap mi van strati. Sap tak mi mofo. Altijd 2-3 woorden erbij. Maar ik leer het van ouderen. En met ik alle boesani. Voor alle leider. Zou een verbeter wat volk. Zou een change ja volk. De boesan dat met ik voor een leider. Minet ik takrusan voor een leider. Je mag sap dat ook toe. Volgers, Wisranang, 25 mei, bokang aantal sani. Maar comité guno, en mim op een partij, anom de een protestpartij. En mim op een politiek partij, like Wisranang, dan anom de een politiek partij, omdat leiders nu doen boom. Omdat mannen doen boom, dan ben ik op een protest. Want ik ga protest tegen andere partij. Mino want een protest politiek partij. Mino want een politiek partij. Zou je change ko in het denken, in een ideologie voor alles renamang. If we kan een partij, we moeten maar zorgen dat we moeten maar bondru kon wang. Want een partij, een leider, komt ik voorzichtig, een arrogantie, in een making. If je karistre voor een leider, en je karistre voor Papa Kondre, dan je moet sabi van je go om naar de chief van Kondre. Want een leider een arrogantie. Wan leider na drifo agenda. Wan leider na professie. Ano luk. Isap ube de bezig na beweging. En want to merk op. De man voor aantal de man voor de pakirang de pingo. Merk op familie. Wat je uitlating wat man doet. Mi puren direct uit de beweging. Want ik wil geen racisten in mijn beweging. Ik wil geen mensen die uitspraken doen in richting van Kuli en Blakama. Mio purju. Dat je mag kosmi in atrobi. Maar mi wat je wan beweging, wan politieke systeem, tak ukacha change kom in alibi. En change anogi wan bepaalde bevolkingsgroep. Want if een leider arrogant zo, zal het chale permite o men man. O men man. Mitak amas tanga sawe waka. Amas tanga arrogant libisma. Men lezen puro. En natuurlijk geeft ingeving. En we zijn arrogant, ja. Een aantal van ze. Ze zijn arrogant. Leiderschap, leiding geven. Is niet met jas en das. Leiding geven aan een land. Toch? Daarmee er zijn geen leiders in het land. Want mensen hebben de een leider apporen toe.
Dat toch iwa potamat op nummer 1. Mana libisma, de sam chaprahas sa pora man. De sam chaprahas de tape de pora moro erger. Dus no man kotei mi next. No atu kapitalista, say jopo gona partij. De no luk na mi, de no kami. Mi tegi mi man, apa stuur van beweging ba. Uno denk taki. Mio tek money go buy trui nanga paisma voor win apartheid of voor win stenja apartheid. Ano luk na mi disi. E voor tak mim op a partij. Da am de een partij tak we cha change ko in Libi. Am de een partij. Isabi toch? Mina wan de een PP partij. Isa sa atak PP ta protest politieke partij. Mekade PP partij. Want emi op een PP partij. Da alamaka op een PP partij. Mi tijd dat we give one job. Maar mekade een partij na een bepaalde ideologie. Mekade een partij ko chara change ko you young wang. Wano alamay klagen. Iedereen klaagt. Want men is met zichzelf bezig. Men is bezig nu. Agastak was schade moest halen in. Sorry al mensen. Agastaki was schade moest halen in. Want 10 jaar lang uno yang. 10 jaar lang, uno bema furo. 10 jaar lang, mine bema set mi familie kon. 10 jaar lang, uno be aba denki van wat chara konre. No waman wat cha offers. No waman. Op een paar na. Op een paar na. Dadelijk was 46 jaar onafhankelijkheid. 46 jaar was de onafhankelijkheid. En tanga no, uno mas setwa bon score gidet chief uno. Tanga no, uno mas setwa bon gezondheidszorg gidet maf uno. Tanga no, uno mas set de orusman sa rokoso tranga los de leswa de la ma apo buang. Tanga no een fabriek neseti. Want alles maar moet go doen lanti roko. Ondernemers op een bedrijf maar roko mano de. Mensen willen niet meer werken. Want ze wachten op de staat. Want politiek moet ze verzorgen. Dan hoe gaan wij? Hoe gaan we verder? Zeg maar. Uno sukumi ang atrobi ara. Uno sukumi ang atrobi. Volgens wisranan. Ay bana. Isa tak mitaki. Tak ala de buru. Sale schade. Verlies. De moest bij registreer. Of de man bel me. Dan ben ik op. O musluko da may falak me era. Isidak minister LVV. Amay kar ala buru. Amay kar ala de landbouwer sa duskade ineens. Tak dem registreer. Ze moeten registreren, ze moeten opgeven. Maar mina jere ete van minister. Van dem doing. Mina jere ete fa schade oppai. Is abzijde. Want minister taki voor LVV taka wa fonds no of wa mekwa fonds van 50 miljoen SRD. Dat we doen uitspraken.
Je stemt naar minister Agaiber Singh af. Want in een begroting, nog 50 miljoen no tek op die nog fonds. Dat otta fonds dis oppo. Minister LVV. Je kan vertellen aan volk, tenminste des ma zou een boom verstaan, want iedereen heeft hersenen om na te denken. Per fonds money dis moppo ineens, 50 miljoen. Want mi sabi, if lanti op een fonds, am gwa DNA, am behandel na DNA, na mi boom verstaan sa met de politiek. Geweldig idee hoor, daar niet van. Maar je gaat die minister Agaiber Singh, na den een vaste commissie voor financiën, je giet hem een probleem ba. You know sab dat die? Want je tak je geen landbouwers money, maar no tidera, ano tamara. We taksan na mofo, masrana ano een bakba wenkri. Er zijn regels en wetten. Taki so, je bespreking ng minister voor Financiën, je chare gwa DNA, je mek wa wet gya fonds, want LVV na noa fonds. En dat na mi probleem. We taksani, maar une denki de gevolg, want dat temi ko tak no, dat direct mi na takrumang. Direct me, ik ben niet, dan kun je zeggen, alleen maar zomaar dingen hoor. Maar we arken me wel. Dat om op de landbouwers. Dat is breed. Hoe arken me wel, op is hem tragen, dat om hem aan zongen. Maar wat je doing? Sma o registreer, want aantal landbouwers no man schrijven. Want de is dan een universiteit. Want een landbouwer moet praten toe voor bij universiteit. Dat een landbouwer sabi. Dus we want sabi, minister Siudin, sorry, de minister heeft mij vergeten. Want ik wil geen negatieve energie meer kweken met deze mensen. Dus minister Siudin, gaat takken aan de landbouwers van je begwa Saramaka huis aan huis. Van je begwa Wanika huis aan huis. Ga naar die landbouwers huis aan huis. Draai je kof. Go naar Watra. Toch? Go lukken sa de schade. Want de mensen die het daar hebben bij LVV, 90% weten niets. 90% van LVV no sap niks. Want de boeren hebben dappen, heb je allemaal weggehaald. Alle partijen zeggen kom en puro. In plaats u evalueer, is die mevrouw goed, is die meneer goed? Nee, amana NDP, amana Partija, amana ABAP, we hebben gepuro. En dat is het verschil voor wie ze er. Dat is het verschil voor wie ze er. Terwijl we kunnen een partij dalen. Hoe mag sabi? Adruk bigi. Adruk bigi. Na hoor desma, mek de nog taksani. Want mi sabtak wa aantal bo kosiu. De bo kos herfia pay. Na one day no masales ko to hoor mi. E mi no reis na auto na rango na florago, da kos de be kosi. Aso de mai sengi mek ego takasma. En mi pot voor damo wat op mi no share no wang nuchter mi no doing. Want mi no do as zelfverheerlijking. Ik ben hier bezig met zelfverheerlijking. En natuurlijk alasani. En natuurlijk chinanga ala volk. Die mag sabi. En natuurlijk ala so ching. Dan miko si wisranang. Dus minister LVV. Doe zijn boom. En op het minister Agaiber Singh. Een probleem. Want een aantal van jullie, ministers, we put een minister is een probleem. Dan laat je taki, want die minister kan bedanken van aan een man aan umoro. Lek van de bepoerwijner maat. Dus pa wiseren aan. Is je van je klas die aan apok, is je mijn tak next zitten.
No wat tweede wan konto. Sa ay my God. Sa desma dat een onderzoek. Alle desma zijn onderzoek die aan Apoki. Geen enkel verstand hebben ze. Dat is zelfs president. Mij een verzoek, jong. Want ik snap dat je archie. Ik snap het toch. Ik lees ook IP-adressen van mensen. President van Suriname. Pafa Kondre. I potwa commissie voor Luku Diana Pokito. Maar ina wa potwa commissie voor check alle de benoemingen. Ina wa potwa commissie voor onderzoek alle de sma. Zat het op de bepaalde post. Ina wa potwa commissie voor onderzoek alle grondtori. Aan een 10 jaar, aan een 15 jaar. Sinds Uteka Kondre is over. Dat je doet een boon job. Uno onderzoek die aan Apokiwa. U onderzoek vanaf de onafhankelijkheid 75 naar grondtori. Dat om onderzoek. President, doe is er nou genoegen? Potwa commissie voor onderzoek alle desmadisi. Dat we kouluku, sma op 9 vinger, sma op 10 vinger, sma op 12 vinger. Kring vinger. En sma op 16 dot vinger. Dan sma op 9 dot vinger. Dan sma op 12 dot vinger. Want ja, sma dan 12 vinger toe. President, you have a job to do. Wat tangano. Minashi openheid voor bestuur. Minashi transparantie voor bestuur. En mensen volgers wisrana. Verleden wat mij zijn was aangekomen. Is dat de pakiraf me. Jullie moeten niet op leiders afgaan die fake berichten plaatsen op Facebook. Kom tegen tenminste misschien een prins van een koning Albert Kotaki. Maar ik heb geen respect voor die man. Maar in ieder geval, hij kon verdedigen. Maar intussen aan mij verdedigen, mijn mailgo, mijn tagare, mijn Deutsche Bank. Jullie moeten niet dat op, is op nog wat voor, nog goed op dit soort fake bericht dat hij. Want dat klopt helemaal niet. Alleen, zei ik klopt wel, een Kamer van Koophandel uittreksel. En het is een nieuwe trend van een aantal politieke mensen om mensen te gebruiken voor op een stichting en voor op een NV. Nou, een nieuw trend. Dat er een notaris wat onder acte takeren een bedrijf aan of je morara, maar moet je zo met moneren. Dan moet gebruiken NV tapining. Dat temi voor 20 miljoen, dat usa luku voor zetten. Dus zodat NV leidt toe. Dadelijk ook kirmi vasa na tito. Want u sap safe sa. Me tego toe. You want the programma of me. Dat is al mijn stekte oppositie aan regering disco. Is al mijn NV oppo. En van een civiel techniek naar schoonmaak. En van een schoonmaak naar security. En van een security naar van de karasani. Desma zei kring naar school. Mikado. De EMA's bedrijf. Het is een mooie naam. Want de sabdelek schoonmaak sanimoro. Alasot neng de suku no. Alasot neng de suku. En alasot neng de potitu. O op de NV na nga de sana. Koluko me may pay belasting. Is je de lockdown advies. Wacht, ik kom. Ik heb nog 15 minuten. Ik kom met lockdown advies. Jullie willen advies voor lockdown, no? Jullie willen advies voor lockdown. Kom ik tegen voor advies. De vaste volgers voor mij. De man zei volg me. Voor mij heb ik het 2 maanden terug gezegd. Ja, interieurverzorging. Aileen. Interieurverzorging. Isa ame NV opo.
Bedankt hoor, Lin. Plowel. Lin Plowel. Dankjewel. Ai. Jullie willen advies nou? Voor lockdown. Laat me dit ervan zeggen. Ik had jullie allemaal en ik had Wisranang en ik had Surinaamse burgers gewaarschuwd hiervoor. En ik had toen gezegd, wat dede? Maar ik denk dat als ik grap heb genomen, een trametje milik, siki manja te misdoen. Dat die de een lockdown kon, was te verwachten. Was te verwachten. Mi takeng ba uno sap go om nanga sikidis ete wete kasale grap. En sa moro erg. Want de president etak onvoorzichtig uno waka. Wat zie je gebeuren? Pakket, massa, niet gecontroleerd. Feest daar, feest daar. Maar weet je wat ik ook mis van deze regering? En dat is een probleem toch? Regering communiceert en daar gaat isabi smano teku serieus regering. En wat tegen zeiden? Regering op een media. Meneer tak over ABC, Apenti, nee. Volgens mij, lanti wang. Allemaal abe egi medium. Minister X abe egi medium. CDS abe egi medium. VP abe egi medium. DNA abe egi medium. Alles maar in de war. Want normaal samen volg eigenlijk. Mijn volg STVS. De Japan trouwano CDS die geen moer weet. De man sap niks. Regering. Santoki Brunswijk. Alleding media alsof uno. Dat deugt niet. Is alleen maar zelfverheerlijking. Wat heb ik gedaan als PV? Wat heb ik gedaan als president? Wat heb ik gedaan als minister? Oh, ik was daar als minister. Minister heeft ik live staan op. Dat die dit volk niet arki, of volk niet te serieus. Dat we te kassa niet meer grap. Want iedereen, elke van jullie, dat we tak met takkie. Zelfverheerlijking. Ay, sami dulek santoki. Ay, we go op een faya. Hey, sami dulek VP. Die Jiwans maar 15 dus $1. Ay, die pay 15. Dat is hier nou. Dat is wat una lanti. Fossi abe de NVD nou mensen volgens hoe verbeter me. Dat alles samen go via one lane. Dat is mane broeia. No, president tak of minister tak total lockdown. Allemaal broeia. Maandag total lockdown. Allemaal broeia. Misre broeia. Mijn tak je anders wachtie. Dus tanga 18. Mino nyang. Mino magwe. De voorhoef me dede. De soepgroente zijn prano dede. Minima verpakking export. Minima begeleid exporteurs. Minima wat de groente. Maar ze doen contract farming Jimmy. Ineens mi bel wan toe man. Dan misschien de man zijn op papier kom. Want zo'n A4. Dat van Facebook page nog erbij. Of van Facebook. Minister Pessa mopo. Minister even sa fake. Even sa nog fake. Regering, u communiceert slecht met uw volk. Dat wil ik aangeven. Jullie, jongen, agestak allemaal ik communiceren. We gismas pa ede, jongen.
Prijs igual lochto, olie igual lochto, yasan igual lochto, groente igual lochto. En niemand praat erover. Je hebt een minister van HI. Met kies een mail. Met mail go. Mino man kies antwoord. Want uno handelaar moest pijno en voor recht 50 op de vracht. En dan vraagt op een bakka. En er staan ook wel op de bakka. Dat we kost de handelaar. Dat we pot alles ontmoeten in de handelaar. Maar niemand communiceert hoe dat komt. Want we zijn nog steeds bezig om familie en vrienden op posten te zetten. We zijn nog steeds bezig wie bij ambassade A komt, wie bij ambassade B komt, wie wordt nog directeur, wie gaan de RVC weghalen, welke minister gaan we weghalen, welke minister niet aan een teken geven op poeren, hoeveel concessies ze gaan nemen. Daarmee zijn jullie bezig. Denk ik. Denk ik. Niemand is bezig met de kinderen die naar school moeten gaan. De kleuterspeuters die dadelijk ook naar de peuter- en kleuterschool moeten gaan. Niemand houdt bezig van jaren van de ouders, maar ook is de dressing naar de osso. Niemand is bezig van jaren er is lockdown, maar om een restaurant in Brokko komt er ook een restaurantfonds. Komt er ook een groot en klein handelfonds? Wat is het beleid, regering? Dadelijk is het een jaar. Dadelijk is het een jaar augustus. Maar niemand ziet nog het beleid. Is zo jopo. Het lijkt op een sprinkhanenbeleid. Een beleid zonder visie, zonder onderbouwing. Jullie zijn alleen bezig op bruggen. Wat brug daar. Alleen maar corruptievoelige dingen zijn jullie bezig. Anderen zijn bezig op het ministerie te vechten voor een moeso om naar huis te rijden. Dat is maar een directeur. Anderen vechten voor een dienstauto om weekend naar het binnenland te gaan. Daarmee zijn jullie bezig, regering. In plaats jullie met goede wetten komen. Hoe gaan de kinderen op universiteit dadelijk doen? Als de kinderen zijn afgestudeerd bij de universiteit, waar gaan we ze plaatsen? Regering, waar is uw beleid daarop? Jullie maken mensen moe. Dan vinden jullie dat mensen niet mogen praten op Facebook. Dat mensen niet mogen hun denken, hun focus. Dat want cheer me focus. Ze mogen hun denken niet uiten. Mi hoor aan het pakeren af mina pingo. Regering. Mi hoor aan het pakeren af pingo. Nationaal, internationaal. Mino schep op die om mijn telefoon te kiezen voor buitenland. Mensen die zich zorgen hebben gemaakt om mij. En dat ik mensen door mijn verheerlijk misrefi. Maar om ons tapueren. En mij op een partij wel wat een druk beginnen. Maar mij nog op een partij, een protestpartij. Mij nog een partij, zat hij met een trui, dat je nou wisranang. Je moest vieren dat je nou wisranang. Mij nog een pet, naar een paraplu, of dat je mij prati, dat je nou wisranang. Mij nog een campagne, dat je moest vieren. Tak you na wisranang. You must firi tak yo chawan chenchi en yo ta ep a chenchi. Volg me. U ta share.
Want mina out of the box. Mine taki wang. Mensen die in mijn nabijheid werken, die maar sap van mij denken. Alla de ondernemers, ik denk bangi en hoor rekening naar je if je no serie of je no serie. Ik denk bangi en go mee regeren. Je moet pa je rente alamung. Je moet pa je aflossing alamung. Met takito, mi sap seipsa. Bangi ne hoor rekening. Bangi pot kosten tap kosten. Dat na bangi. No bangi no deze renang. Say epwan libis majaso. No bangi. Me konta bangi ete. Me verzamel no bewijzen. Me verzamel. Regering. Inomat taki. En dat om de beleid toe toch. Want to smase e jurde oso. En op de oso juru. Want de ventak dalagwa lok toe. Regering. Zo'n oplossing je opgides madati. Wa wet be meki. Desman se juru oso. Smai horen na wet. Dat je jere wat toe ondernemen zou kost me toe. Maar. Min nga volk no. Min nga volk no mensen. Desman se juru oso. Uno op de oso ema om de dream voor me. We op oso fusma. Regeren, waar is uw huizenbeleid? Want Wisrana komt over 2 maanden wel met een huizenbeleid. Dat je shat team. Dat una regeren van Udu. Je shat team. Sa iko uit Brashong. Maar je wat choose ook ba. Misap tak wat to pakira mi say follow the wrak. Maar mi moest tegi des maf mi de volgens mi. Damos sorunu. Want de vorige regering hebben we arkimi. Dat was sorunu van huizenbeleid. En zie eruit. Dat we zien roko of in een roko. Je ego finwa oso. Dat we soepele afbetaling. En anom jou financieren. Want brachon bedrijf of financieren. Dan kan we zoeken. Die zijn een mafia. Een ondergrond. Een legaal bedrijf. Mensen die mijn achtergrond kennen, ze weten dat ik heel sterk ben in Brazilië. Mensen van para-industrie kunnen praten over mij. En mijn vader zalig. Ze weten wat mijn vader heeft gedaan voor para-industrie. En een bluff. Maar we kunnen het tapoeten. Maar accidents maar zijn euro oso. Uno stang euro oso op een prijs. En regering, je minister voor Sociale Zaken, no ma ko opgides ma disi. Me kies jasos mij op een prijs voor 1500 golo naar 2000, van 2000 naar 4000. Zo klachten sa me kiesie. Voor briefie, me kies bijna 25 contract. Regering, alasane op een sabi. Masana beleid. Usap tak mo oso meki diri tu. Matak ang anes se yur oso. Takira na sana beleid. Tak ang anes madati tu. Want if unot begin ang anes madati. O mes ma elibi i yur oso. O mem de volkers mi fu wisra nang elibi i yur oso. Des madat et mi ala de bewijs. En if you no man kan nga oplossing, taka nga wisra nang, taka nga de pakiraf mi, taka nga kader mi, taka nga de wetenschappelijk maaf mi, wat mi abding. Want zij dezelfde mensen, na de Samsma, sa de na VAP, na de Samsma, sa de NDP, na de Samsma, sa de NPS, na de Samsma, sa de percaya luhur. Sanekis wakas. Fuchara chenchiko. De sens madame here. Omdat die an nepotisme na unu ne chenchi. Omdat de nou taki na partij moro.
Daarom ook kan wisra na a druk bigi. Want de sama sa dape sa wan change collect voor je peer, ne kisa kans. Want alles is familie en vrienden. De semsma sa wan change in NPS, ne fena kans, omdat dat is zo familie en vrienden. Hetzelfde ook bij Percelle, hoor. Hetzelfde ook bij, ja, overal is hetzelfde, joh. Is zelf in het oud denken, joh. De man die maakt krak die tak nanko yuna e de man. Yoma charing, mitak abuko luko o fara mo charing. Maar nanga hoop nanga kraktief de man. Nanga de pakira nga de pingo. Mi hantu herders hantu. Isabi to? Mi hantu herders hantu era. De herders hantu ga je zien. Ze ook een paar bij mij hoor. Maar mino wansma nanga drie visie nanga drie agenda imi beweging no de. Het wordt een partij officieel met tegono. En ik ga ze wel een kans geven. Die bij jou is als VAP. Die bij jou is als NPS. En die bij Percelle zit. En bij de VAP zit. Ik ga ze wel een kans geven. Want met takanga de. Fauka chara change kom. Want uno. Anegoso. Meneer Richie Makan, ik denk, laat me antwoord geven. Weet je, als ze niets doen voor Afghanistan, wil ik dat niet zeggen. En dat is een verschil bij mij. Toch? We zijn allemaal Surinamers. We zijn allemaal Wisranang. Ze doen niets voor geen enkel arm persoon. Laat me dat zeggen. Het heeft niets te maken met Creool Afghanistan van. Het heeft te maken met kapitalisten en vrienden en loyalisten. En ik hoop dat ik het daarmee heb verbeterd. We zijn allemaal Surinamers. We leven allemaal hier. We hebben allemaal hersenen. Gegeven door het natuur. Maar weet hoe je hersenen gebruikt. Om een nat. Dat is eigenlijk voor mij gewoon mooi sweet kondre. Maar voor konanga staat dat die. Ze doen niets voor hun stanen. En ze doen niets voor. Ze doen niemand voor niemand voor niemand. Genomen. De mij doet geen strefi. Mi tegen wat toe maaf mi toe. A days sa a natuur o juna krachtig wisranang. A days sa we kong in a machtscentrum voor wisranang. If uno chara change kong. Nanga wan denki. Nanga wan go. Peu de, peu chara kondre. Mino de. Mino de. President. Santoki. Yuna afusensi taki. Milovatori era president. If Yuna afusensi president of a regering na afusensi dat je moet sabi de je taki Yuna afusensi of regering na afusensi ino man broko unu ja,
President, yung regering ano afusensi de mano ma broko uno. Mas sabi, somo harjo, po somo harjo, betaki tu, wan lazy takmina gado piking. Usabe te volgers? Mina gado piking, mi inebroko, mina afusensi. President Santoki, if you na afusensi, if you na chinfa kondre, if je menen na you volk, en you na afusensi, dan you must arki a volk. You must arki you ching. Want die mag de afusensi, President Santoki, ma afusensi, if je chare kono was name, want de metalzag machine, da afusensi dati alone tutu. En a afusensi dati je kote infopisi. Te wet taksalek leiders. You must sapsa je taki. Want ino kan de nga, yet batak regering na afusensi, mina afusensi, met arrogantie, met niet leiderschap, kan je geen leiding geven aan een volk. Vooral stranang, nangasome kulturo, want a afusensi, u komiten jaso na grontapu. President Santoki, you regeren na afusensi. You na afusensi. VP na afusensi. No praxeri. Taka afusensi dan do dat kot infopisi. Asem volk. Asem masa. Sa mekukisi 20 zetel President Santoki. En pemitaki tak you kisi 11-12 zetels voor Red Suriname. Voor de smasa de bewani NDP. De bewani NPS. De bewani Partij Luhur. En toch NDP al om in zetels. Moet je niet vergeten. Want als sem afusensi sa je taki, you must open je kof. You must pour je moisu, je leersu, nanga je kousu. De werma wet like me. De wakata pa doti fa mafa kondre. Nanga you bloot futu. Dan imo kontaki nanga mandisi sana afusensi. Want fucha afusensi. You must abi touch nanga natuur. You must abi touch nanga yulibisma. You must arki you volk. Dat kan de. You kan kisi a waardering voor afusensi. President Santoki, fucha afusensi, you kra, you yeye, mustak nanga volk. If je tak cha afusensi, das mano kango sibri nga angry. If you tak you na afusensi, dos mano kango datra, da anabi money fu paya datra. If you tak na afusensi, ye char a kondre. Das ma ekrap e rei, e fetigi paket.
Yuna afusensi. You must sabi faya charu afusensi. President Santoki. Bika. Na yeye. Sa chari yu. Leki afusensi. Nanga dismo tapu mensa. Tewes may taksani. You must sab sayetaki. A libidisi. Sa strana volk. Pe wala malakong. Ala malakong voor apabora bulibi. Om voorouders tekslag. En no tanga no 500.000-600.000 mas maar we pina. Ben je kon tak yuna afusensi? President, mesaka misref giyu. Tak na nga volk. Tak na nga volk. A volk pot yu dape, a natuur pot yu dape. Ano gin nepotisme, want yuna afusensi. Na nga dispotap volgers. Ik ga melden wanneer ik terugkom. Ik wil iedereen bedanken die mij share. Allemaal support me. Mino carne, wat de lijn. En de pakira naar de ping of me. Hoe de rustig. Ik heb met een aantal van jullie gesproken. Hoe dan een lobby, hoe nog kosi, dat me leren no. Mohoru baka, wis mina absentie, maar tingolo sam abi, wo praten ya mu pakira na pingo. O sa famide. Mi ano een sensatie man say kota Facebook, ge ala sante me ge hona atu kholu. Mo de resta pakira na pingo. Era o jima porba, o takangami, o gim opdracht. Trouw bedreig me. Ja, wat tu bedreig me ba? Finoko, daar zijn nou bos. Dat nou een bos. Ujima krakti. Blijf jullie sharen. Aan mijn volgers, wisselen aan. Lobby. Voorzichtig naar COVID. Hoor afstand met tambaruno. Don dia. Jongen, hey tv jongen, in een bel me jongen, mijn brada. Maar goed, mensen. Groeten vanuit Suriname. Al mijn buitenlandse volgers. Bedankt. Alle telefoontjes voor die power vanuit buitenland. Power, ik ga de namen niet noemen. Want het zijn veel. Mevrouw uit Amsterdam. Meneer uit Spanje. De mensen uit Duitsland, Zwitserland. Ik zag ook iemand uit Korea. Ja. Hey, many thanks. Ik word een beetje emotioneel, maar goed. Lobby. Ja. Don dia. Samen ben je, brada.